dames en heren, welkom bij Achter de Vuurkant. Mijn gast van vandaag, die wordt in 1986 wereldberoemd in Sibbe. En ook wie te boete. En dat kwam omdat er als liedzanger van Kool and the Gang deelnam aan de mini-playback show van Henny Huisman. Het wordt begin van een artiestenleven tot op de dag van vandaag nog in volle bloeitijd. Mijn gast Roy Willems, van harte welkom. Dank je. In Achter de Vuurkant. Roy, ik heb dat nog gezien, wie ze door bij Henny Huismans. En ik heb ook gezien wie Henny Huismans dich interviewde. Ja. Dat was een ganz klein manneke. Ja, het winkeltje, hè. Ja, en toen vroeg er aan dich, wat betekent dat eigenlijk? Kool and the Gang. Weet je wat ze toen zei? Ja, toen zei ik op die manier, ja, Kool staat in de gang, hè. Ja. Ja, dat zei ik toen, ja. Dat was een goede entree. Ja. Ja, gouden zaal met. Ja, dat was inderdaad alles met. Ja. Maar als je er nu op terugkijkt, Roy, wat niet? Ja, dat was een ervaring. Maar echt, ja, geweldig. Iedereen, gans Nederland keek toen in de tijd naar de mini-playback show. Want als je eens kijkt in de jaren 85, 86, dat waren Nederland 1, 2 en 3 huizen. En je hebt Duitse zenders, Belgische zenders. En als ze dan op de televisie komen, hou ook iedereen dat gezien. En dat kan zich nu niet meer voorstellen. Als ze nu op de televisie zou komen, kan ze bliezen en zo 10% van gezien heeft. Ja. Maar dat was net wereldberoemd. Ja, dat is wel bekend, maar... Ja, wereldberoemd is inderdaad wel een groot woord. Maar het was inderdaad wel herkend. Ja. Dat was wel een leuke tijd. Ja, maar wie komt er erbij door in het... Ja, of eerlijk gezegd, als je op de wereldkaart kijkt, met alle respect voor de Luc van Sub, maar wie komt je erbij om door naar die televisiestudio te gaan? Wie? Ja, het is eigenlijk begonnen in 1985. Mijn broer dat wordt een jeugdprins van de Busjulkes. En in Café Bekkerswij wordt een mini-playback show georganiseerd door Ed Vleugels. En ja, we gaan zeggen, ik doe dat met. Hè, van de Schwaloed wordt de papiertjes uitgedeeld. En deed ik Michael Jackson nou. Ook van die spoken achter me, die een witte gewaden. Ja. Dus ze deden voor het liedje van Thriller. En toen hebben we gewonnen. Ja, en toen kreeg ze zo'n hele grote wisseltrofee. En als ze dan het jaar daarna weer zou ze willen winnen en willen behouden, zou ze het jaar daarna ook moeten meedoen en winnen. En in een oom van mij, Jos Willems, die houdt zich uit van... Is dat de Jos Willems wat nog in Veld? Dat is de toneelspeler en regisseur van de Vriendenkring in Veld. Dat is een oom van mij. Dat is een oom van mij, ja. En die houdt zich uit van, ik leer dich wel een liedje. En hou een liedje van Prince. Ik dacht, ik weet nog niet meer welk liedje het was. En ik heb met hem geoefend, totdat mijn broer een keer langskwam. Of langs, dat woonde nog bij me, was zo jong geworden natuurlijk. Hij zei van, ja, we willen met de klas ook meedoen en we willen Kool and the Gang gaan doen. En meester Frans Hendricks, die ga je dus dat leren. Maar geen durf de lied te doen. Ja, over zijn geld wil zich dat doen. Ik zeg, ja, dat wil ik wel doen. Maar ja, wie ga ik dat dan aan mijn oom vertellen dat ik dat liedje wat hij me wil gewoon leren en niet gaan doen. Ja, uiteindelijk dan toch maar met Molen de Schön om toegegaan. Gezegd van ja, ik ga toch met Marco meedoen, met die jongens Kool and the Gang doen. En toen ging ik oefenen en toen zei meester Frans, daar zei toen van, als Geert doet winnen op Sub, dan gaan we zo weer door, totdat we bij Henny Huisman terechtkomen. En daar heeft er zich ook nog aan gehouden. Ja. Door wie zit je gekomen? Toen in Henny Huisman, zit je toen doorgekomen? Of? Ja, dat wordt toen gewoon de Deeks met in die aflevering koest ze eerst tweede, derde worden en veel worden toen tweede geworden. Ja, wat heb je hè? Met die jeugdsterren, die willen dan met z'n hartstikke rijk, hè? Ja, veel ook. Ja? Maar niet qua geld, maar gewoon qua ervaring. Ja, dat was echt chic. Die makkers die met ik zijn gegangen, hebben ze dan nog contact met? Ja, heel weinig, want Frans Hendricks is een paar jaar geleden geworden uitgescheiden als leraar, ging met pensioen. Ja. Toen hadden we in de blok in het hadden we nog een afscheidsfeestje georganiseerd. En dus hebben we eigenlijk allemaal met die van Kool and the Gang op 1 of 2 wat niet koesten, waren we toen weer bijeen. Ja. En er werd gauw gezegd van jongens, we moeten nog een keer bijeen komen, we moeten een reunie houden. En altijd hartstikke leuk, maar op de een of andere manier nee, want het is eigenlijk, die woont... volgens mij in de kanten van Finland woont hij nu, Peggy. Dus dat is ook wel lastiger om het op en neer te reizen natuurlijk. Ja. Goh, is toch die sprieten om in dat vak van artiest, entertainment te stappen, zijn die daar uitgekristalliseerd? Ja, het worden natuurlijk wel al, maar ik denk dat dat wel het moment is geweest dat het bij mij zo gaat worden van, ik wil er meer van. Ja. Dat gezin was dich... met best opgetrokken, heeft ze toch een beeld van gegeven? Ja, papa en mam.
Mam was van de Bergstraat en pap was van de Bergstraat. Mam was van broers en pap van Willems. En ja, die hebben zich natuurlijk goed de Veense een paar keer bij gezweet. Dat ging makkelijk, hè? Dat ging heel gemakkelijk. Ja. En toen zijn ze getrouwd en ja, toen kwam mijn broer, Marco. En ja, in 1975 kwam deze fraaie figuur naar buiten. En als je dan zo terugkijkt als manneke in zo'n dorpje, wie heb je dat beleefd? Ja, gewoon lekker leuk. Iedereen koos iedereen. Dat vind ik dan nu al, de tijd van nu is dat geen minder. Maar vroeger speelde iedereen op straat. Toen kwam ze lui tegen. Iedereen, ja, ik zeg, iedereen koos iedereen. En het was gewoon altijd gezellig. Is het nu nog, maar op een andere manier natuurlijk. Want toen ben je een echte submeneer, hè? Toen ben je geloof ik nog prins in de kerk geweest. Ik ben een echte superjong. Ja, in 2005 ben ik jubileumprins van de Bosjulen geweest. Ja. En sindsdien altijd bij de carnavalsvereniging gebleven tot dit jaar. Dat ging echt niet meer qua agenda. Dus ben ik helaas moeten uitscheiden. Wat betekent dat carnaval voor dich? Ja, dat is wie een echte Limburger dat in zich heeft. Of ja, probeert het altijd niet, een echte Limburgse jong. Maar ja, ik heb dat gewoon in me. Het is gewoon feest, het is cultuur. Dat moest gewoon beleven. En als het beleeft, dan weet ze ook wat het is. Dus ja, laat zich goed te liggen. Het is gewoon chic. Playbacken, maar op een gegeven moment heb je ook ontdekt van, ik kan nog zelf zingen. Ja. Zelf ontdekken is nog wel een groot woord. Ik stond natuurlijk boven op mijn kamer wel eens met de liedjes mee te zingen. En ook was ik toen best fan van René Vroger. Ik vond dat mijn stem daar ook wel een beetje met gelijk was. En toen waren papa en mam 24 jaar getrouwd. En toen zei ik van, ik ga niet verrassen, ik ga door eens 2 liedjes zingen. Dus hebben we een cassettebandje gekocht, hoe de muziekband opstond. Van René Vroger. Die oude, wat nog zo uitrolde. Zo die. Was, met een potloodje moest opdraaien, dat ze precies, zo eind. En er stonden liedjes van René Vroger op en dan heb ik dat op die 24-jarige broerlof van papa en mam heb ik dat toen gezongen. Ja. En toen had René Vroger dich gebeld van, hey Roy, je zingt beter als mij? Of? Ja, dat wist mijn telefoonnummer niet, dus dat heet Fritske van Hendricks. Frits Hendricks, ja. Dat wordt toevallig, dat wordt uitgenodigd op het feest. En daar had dat gehoord en daar had ze gezegd van, die moet van ons vragen in Valkenberg bij de dames, op de dameszitting te komen zingen. En dat is eigenlijk mijn eerste optreden voor live zingen voor publiek geweest. En toen best verder gewoon overal gaan optreden? Ja, op een gegeven moment werd je gewoon gevraagd eigenlijk. Want ja, ik ben niet zo van, hey, mag ik komen zingen? Dat zit niet in mij. Ja, moest ze het hebben van de lui willen dat ze komen zingen, dan vragen ze zich. En dan vind ik ze natuurlijk chic om te gaan. Ja, maar waarom vroeg de lui dich? Geen idee. Misschien dat ik toch wel goed kon zingen op dat moment. Of dat ik, dat is dus leuk voor mijn dameszitting. Ja, dat is een stuk, rond de 20, 24 jaar. Goh, wie is dat nu nog met die dames? Is ook nog hartstikke leuk, ja. Maar het kan gevaarlijk zijn. Je kunt af en toe eens blauwe plekken hebben. Maar ik moet zeggen, hier in deze regio is het een stuk netter als dat ze in bepaalde andere regio's in Limburg is. Dan kunnen ze nog wel een zin zijn van, hey, lekker futje, en dan knipperen ze en dan onder het zingen. Busje geknepen onder het... Ja, wel in de bad. Dus ze blijven toch nog wel aan de achterkant. Hè. Het is nog niet zoiets als ze de aangiftes van zo'n Nee, gelukkig niet. Nee, ik kan het hebben. Ja. Roy, alleen op enig moment dan ga je niet meer alleen op het podium staan. Waarom stopt ze met alleen te gaan optreden? Ja, stoppen. Op een gegeven moment, het jaar 2008, waren we met 2 andere jongens, Jeff Rijden van Maastricht en Johnny Gubbels uit Kerkroo, halvers bijeengepakt van vergun de Limburgse toppers doen. En dan staan ze dan met 3 jongens op de bühne. En dat is veel leuker. Stel, hebben ze in de zaal wat niet echt meer deed, dan hebben ze zich onderling nog. En dan houden ze het van, dat is ook leuk. Hè. Dan ga je op een gegeven moment ook minder solo dingen doen, terwijl de agenda ook nog gewoon bleef doorlopen. En tot op het moment dat ik natuurlijk met Andy verenigd word. Maar als je met die 3 ging zeggen, betekent wel dat ze de gulden wat het toen was, of door de euro, door 3 jongens delen. Hè? Ja, maar het gaat zo niet direct op de cent, het gaat gewoon om de spas. In eerste instantie, dan wil ze op die bühne staan en dan wil ze gewoon zorgen dat die lui dat zich die gewoon amuseren, dat geen wat zich in het brengen is.
En dat is eigenlijk hetgeen waarom dat ze artiest is. En niet dat er nog een leuke sound, maar ja, het is een leuke sound, maar het kost ook veel. Dus, wat kost het dan? ja, als je gaat kijken naar opnames met clips en een studio en tekst laten maken en muziek laten maken, ja, dan pakken ze toch wel, dan zitten ze boven €1000 voor één liedje, zeg maar. Ja, maar dan gewoon niet geld simpel redeneren. Maar ik heb er net zo verstand van, er treedt 5 keer op en dan krijg je €4000, dan heb je €4000 verdiend. Ja, dat klopt. Maar ja, dan moest ook daar naartoe, dan moest repeteren, de tijd moest ik ook tellen. Soms moest ik wel eens vrij pakken. Dus ja, maar de hele altijd wel gaat over. Ja. Dus, dat genre wat Stig zingt, dat is spaß maken, plezier maken. Zijn er ook genres waarvan ze zeggen, dat zou ik ook graag nog eens willen gewoon bewandelen? ja, ik vind het heel chic om ballads, ballades te zingen. Ja. Echt van mooie muziek met diepe inhoud. Dat moesten jullie ook met kinderen raken. Echt dat ze zo gaat, dat vind ik ook heel mooi. Maar als ze dat op een bühne doen, dan kunnen ze maar één liedje doen en een overvoer. En dan hebben ze dus gezegd, hey, we komen niet voor te feesten. Dus we willen aan de gang. Dan zou ze een heel ander publiek moeten gaan zoeken. Ja, in principe wel. Dan moesten ze zeggen van, ja, we gaan bijvoorbeeld een theatertour doen. En dan alleen maar loesterliedjes brengen. Dat zou ze natuurlijk ook wel kunnen doen. Ja. Dat zingen, dat is in wezen een hobby van dich, als ik het goed begrijp. Ja, dat klopt. Wat is dan din hoofd... Mijn hoofdinkomen op dit moment? Inkomen, wat is een even een hobby? Wat is... Mijn werk is eigenlijk, op dit moment ben ik regisseur informatiemanagement, zo heet dat met een groot woord. Oei, dat is een fors woord. Ja, maar het heeft niks met toneel te maken of zo. Maar dus, ik werk bij de gemeente IJsselmeergroot. Oh, maar dan kunnen ze best wel een regisseur gebruiken, denk ik. Ja, maar dat kennen ze overal wel. Ja. Nee, maar het gaat zich voornamelijk erom dat ik informatieverzoeken die binnenkomen, dat ik die moet behandelen. Ja. En die moet uitgeven aan de klanten. Ja. Ja. En dat is wat ze dus nu... Dat doe ik nu. Eigenlijk sinds september. Oh, sinds kort nog? Sinds kort, ja. Want daarvoor word ik personeelsplanner en daarvoor technische dienst en daarvoor hoeschilder. Dus je hebt zo'n heel variabel pakket aan dingen wat ik gedaan heb. Ja. Zeg, wie moet ik dat nu in zo'n gezin voorstellen? De maanden werkte ik als regisseur, als infomanager. Dan moet er opnames maken voor cd's en studio's in en uit. En dan zullen ze nog moeten optreden om dat terug te verdienen. Best nog wel eens hij? Ja, gelukkig wel. Ja. Nou, ik zeg, die opnames die plannen ze op één avond. En de optredens vallen meestal op vrijdagavond, zaterdagavond, zondag overdag tot tegen de avond. Dus voornamelijk in die drukke periode rond de vastelavond, dan ben ze eigenlijk in de avond dan gewoon thuis, nooit werk. En juist het weekend ben ze dan eigenlijk veel weg. Ja. Roy, ik heb dich gevraagd of ze eens wat nadenken of ze gaat hebben in huis, wat voor dich van bijzondere waarde is. En ik ben altijd nieuwsgierig of die gasten door een gedag hebben en of ze dat ook metbrengen. En ja, die nieuwsgierigheid heb ik ook bij dich natuurlijk. Ja, ik heb inderdaad het metgebracht, maar ja, ik moet zeggen, het wordt voor mij lastig. Ja. Want hoe ik het meestal heb zijn dan toch de herinneringen van vroeger. En dan is het materiaal is eigenlijk niks. Het gaat gewoon hetgeen wat ze om de geer hebben. Maar aangezien ik toch wel een super jong ben, heb ik toch wel wat met soep te maken. Hè. Het is soep. Ja, veel zeggen soep. Ja, dat is... Je hebt tegeltje, dus je hebt het eigenlijk pas gekregen. Ja. Dat is gewoon de plaat die gewoon van bovenaf gezien van Souvenirs. Ja. En ik ben super jong en ik heb zelf ook eens een grote poster gemaakt, die hing bij mij in de woonkamer op. Dat heb ik gewoon zelf gemaakt, de plaat grond en dan gewoon als decoratiestuk. Zeg, en ja, waar woont je? Ik woon in de Bekkerswei. Staat ook erop? Daar staat zeker op, ja. Daar staat zo'n veerkantje op en dan juist in de bocht, daar woont je. Daar mag ik verblijven. Ja. Waarom vind je dat dorp zo bijzonder? Ja, ik heb daar gewoon met. Wat? Als het te doen is, ik wil er altijd bij zijn. Wie zegt, de lui pakken zich nu nog immer. En destijds ook vroeger natuurlijk. En er zijn toch nog wel altijd leuke evenementjes als het te doen is. De lui zijn altijd bereid om toch wat te komen. Als ik kijk nou in de kermis, hoe ze bijeenkomen, als we zo'n dorpsdag organiseren.
wat de lui dan allemaal voor commentaar aan chic vingen en tot ze zich weer bijeenpakken, een danplanting of ja, noem maar op. Dus ja, als het te doen is het altijd fies. Terwijl ze eigenlijk veel juist op die dorpen langzaam maar zeker kalft alles is weg, tradities, verenigingen. Ja, dat zal op zich ook wel gebeuren, maar zolang als we het nog in stand kunnen houden. Ja, kijk, de kind zal wel zeggen van ik heb vanavond geen zin, maar als ze niet gij is, ja, als iedereen zo denkt, ja, dan ga je ook geen. Af en toe moest ze gewoon even in een drempel over om dan toch weer te zeggen van vergeun. En als ze dan eenmaal door is, dan denk je van, ik ben blij dat ik gekomen ben. Ja, dus dat is natuurlijk fair, dus toen werkt je er echt aan met. Ja, iedereen in de dorp werkt er met. Wat is 10 aandelen in? Soms een beetje met organiseren, wie zo'n dorpsdag, heb ik met een organisatie gezeten. Als vereniging, de carnavalsvereniging natuurlijk, het organiseren, met helpen. Ik zit nu bij de fietsclub. Ja, er wordt nu wel eigenlijk niks voor georganiseerd. Ja, maar fiets is natuurlijk wel een fiets. thema. Dus de Kums wel altijd bij in het café op Zuid. Ja. Een café in de kerk. En dan gezellig met de kastelein gaan vertellen. En nu afgelopen september wordt de eerste keer een groot Oktoberfeest, wat een groot succes wordt. Ja? Ik heb daar niet aan mee geholpen, maar er is dus toch heel veel lui van het dorp die met Rob hebben samengeholpen om toch het neer te zetten, wat echt groot wordt. Heel groot. Je bent ook vader hè, van een zoon en een dochter. Ja. Wat vind je van die soort, best van type vader? Ja, ik denk dat ik toch wel streng ben. Ja, streng in de zin van tegenwoordig heeft de jeugd allemaal een mobieltje. Hè. Mm-hmm. En als je van heel veel lui de kinderen liggen s'avonds allemaal met de mobiel in bed en dat. Nee. Als je naar bed gewoon, dan is de telefoon inleveren, dat wordt ergens gelach. En na 12:30 ga je daar uit en dan moeten ze naar bed. Want de dag erna moeten ze naar school, want leren is zo belangrijk. Ja. En zo gaat het. Maar we proberen natuurlijk ook heel veel leuke dingen te doen. Voor hun uitstapjes, vakantie en zo. Dat gezellig met z'n veren of met vrienden, met kinderen en zo gaat het allemaal. Dat talent van de muziek, hè, dat is dich dus hups. Heb ze dat geërfd? Heb ze dat gekocht? Heb ze dat ergens... Ja, ik heb het gelukkig niet gekocht. Anders zou ik wel in de bankrekening gemerkt. Ja. Maar ja, ik denk zelfs dat het toch wel een beetje in de genen zit. En dan kijk ik meer naar de kant van pap van mij, van Willems. Ja. Want de oma van mij, die wordt getrouwd met Jansen. En twee van die nonkes van pap, van Jansen, die zijn ook vrij bekend. Dat worden Jeff en Wil. Van de Quinto's? Van de Quinto's. Trio John Wessel. En John Wessel, ja. Ja, die worden wel bekend. Ja. Dus die kant heb ik het toch wel, denk ik, wel een beetje in zitten. Ja. Zeg, en geven die toch nog wel eens goede raad, adviseren die dich van Jeff, dat was goed zingen, hè? Dat worden de accordeon. Ja, in het begin het Jeff, die had wel eens je moest dit en je moest dat doen. En dat sleut ze dan op. En of de ene keer deze wal gaat met en de andere keer, nee, dat vind ik niks. Dat laat me maar dan toch maar een beetje eigenwijs mijn eigen ding doen. Maar, Jeff heb ik toch best wel een paar keer in begeleid. Ja. Die eigenwijs best eigenlijk hoor. Ja, dat zou ze eigenlijk aan Suzanne moeten vragen. Maar die is nu niet hier. Die is niet hier, maar ik denk toch wel dat ik af en toe het eigenwijs kan zien. Ja. En wat vind je daarvan? Ja, op dat moment dan ben ik standvastig, maar dan denk ik naar de hand van ja, eigenlijk had ze toch wel een beetje moeten toegeven. Ja. Iedereen zal toch wel zijn gebreken hebben. Hè. Ja, denk je? Ja, dat weet ik wel zeker. Ja, ik denk dat iedere gek zijn gebrek heeft. Hè. Ja, ik neem dit dat niet direct af. Nee. Ik heb een beurtje. En dat beurtje dat verhuur ik een dag. Ja. En dat wil ik ook een dich gaan verhuren. Maar er moest een mens metnemen. En er moest kiezen wees, dus over uitnodigd. En met dat beurtje moest je 24 uur op de geur gaan peddelen, gaan varen. Wie ga je nu metnemen? In dat beurtje. Ik denk toch dat ik de vrouw dan metneem. Tu denkt dat? Of moest je best... Of? Nee, ja, ik zou even zo gauw ook niet iemand anders straks weten. En wie is dat, die vrouw? Dat is Suzanne, Suzanne Jonge. Ja, Suzanne Jonge. Ja, moet maar grote. De Rieste Landers. Ja, van de Rieste, ja. De Rieste, ja. En waarom Suzanne in de boot? Suzanne had het ook ontzettend druk met huishoudenregelen en met werk, met andere dingen. En als ze dan 24 uur even lekker rustig op zijn bootje kunt peddelen, of ik peddel, en dan mocht ze
kijken wie ik peddel, maar dan kunnen ze wel even rustig komen. Het is niet altijd rustig op de geul, hè? Jo, ja, het kan wel gezellig zijn op de geul, toch? Ja, dat zou kunnen. Ja, als het niet zo hel regent of zo, dan... Wat betekent Suzanne eigenlijk voor dich? Ja, heel veel. Eigenlijk is dat de rots in de branding en de grote steunpilaar in het gezin. Suzanne regelt eigenlijk ook alles, ook in de tijd wie de kinderen nog ganz klein waren. En dat heet nu nog, als het gedaan wordt, dan begint hij al te regelen. Dat zit gewoon ook in haar. Dus ik hoef me er soms niet echt zorgen voor te maken. De soort manager van? Eigenlijk een Buteke, de huismanager, ja. Op enig moment gaat Roy Willems en je Royhuisje. Daar komt dus immers bij. De Kumpen, ja. En wat is daar de rijen van? Nou, de rijen daarvan, het is eigenlijk zo gekomen toen ik een keer in Italië op vakantie was op een camping. En toen was Quinn Warmerdam van W3 uit Venlo. Ja. Dat was toevallig ook daar, dus even met hem gaat gekald. Dus ik zeg tegen Quinn, ik zeg misschien leuk is een keer een vastelovensliedje voor mij wil schrijven. Want dat hou ik nog niet echt in mijn repertoire. En ik ga zeggen van is misschien toch wel eens leuk. En dan misschien voor ons LVK mee te doen. En toen zei hij van qua reglement zit ik misschien een beetje krap, maar ik zal eens even kijken. En daar is er inderdaad op teruggekomen en zei wie zag het reglement, zei Quinn, maar ik heb misschien eens, moest ik het met samen kunnen doen. Ik zeg, en wij mochten dat zijn. Dan zei er Andy Kronenberg. De zoon van De zoon van Frans, ja. Van de Herjot. Ja. Niet de Herjot, wie is dat? Ja, de Herjot, hè. Ja. Maar ik zeg, dat is heel toevallig, want ik heb toevallig een half jaar voor dat gesprek met Quinn een gesprek met Andy gehad. En houden we toen erover van, misschien moet voor ons een keer samen gaan doen. Dus die keer, dat woord toen. En dat woord met het liedje Vastelovensmeisje. Ja. En we hebben eens ingeschreven en dan komt de uitslag voor de halve finale. Bist ze met door of niet? En toen wordt gezegd van, als ze een liedje draaien, dan bist ze niet door. En we zitten in Valkenbergen in een café. En we zitten los en met weer dus liedje draaien. Ik zeg, liedjes op de radio. Maar dat is niet goed. Ja, geen halve finale, dus een beetje teleurgesteld. Ja, dan loopt het maar zo zijn. En de dag toen ook even telefoon tot het liedje wel in de halve finale kwam. Dat ze ergens een foutje gemaakt houden met een regio. Ze houden meer met meers verwisseld. Ja, verschil tussen meer en meer zou ik zeggen. Ja. Dus we mochten dan toch weer meedoen. En toen hebben we toch nog het optreden tussendoor gekregen, door. En dat bevel is zo goed, dat we het houden van dat eenmalig dingetje, dan moeten we toch eens even nadenken of we eens toch het weer mee doen. Wat is nu de meerwaarde tussen u twee en als ze de lijn zouden doen? De connectie. En het kan ook zijn als ze bijvoorbeeld, we hebben sowieso spaas achter de bühne als op de bühne. En als ze dat al uitscholen voor de lui, dan is het leuk voor de lui en zelf hebben ze dan nog meer spaas. En het is ook zo, als ze een keer een mindere dag hebben, dan kan het ook zijn dat de stem een beetje achterblijft met veel optredens en de andere heeft dat niet. Die kan ook dan veel oppakken. Dus die kan wel altijd een ding blijven doen. Maar doe zingen ze altijd live? We proberen altijd live te zingen. Ja. Wat gebeurt met dat ze playbacks? Soms moet het. Want dat is een carrière begonnen. Met playbacken, ja. Maar soms moest ze playbacken, omdat een organisatie zegt van, bijvoorbeeld met LVK, helaas, dan moet met de band, met gezongen worden. De microfoon staat wel aan, maar jij zag dus de weersje eigenlijk niet. Dus het is eigenlijk een playbacken. En dat vind ik wel jammer, want veel zijn zangers en geen playbackers. Dus we kijken naar de LVK en dan zien we eigenlijk een soort playback wie dat op die Duitse shows met z'n af gebeurt. Ja. Alleen we hebben een wal en de microfoon in de hang. Maar want daar wil ik op terugkomen, op dat LVK. Eigenlijk is het LVK een wedstrijd, hè? Ja, eigenlijk wel. En past dat nu met muziek maken? Nee, muziek is eigenlijk, dat zeggen we eigenlijk ook altijd, muziek is geen wedstrijd. Want de helft van dat liedje of de helft van dat liedje. Muziek is gewoon een gevoel, smaak. Ja. Kijk, dat de meeste lui dan dat liedje leuk vinden en daardoor zeggen van dat is het winnend liedje. Oké, maar uiteindelijk is het geen wedstrijd, want de nummer 2 kan nog een groter hit zijn als degene wat nummer 1 wil, uiteindelijk. Maar dat is heel belangrijk ook dan, van als je maar nog lui hebt, de regio of het stad of de plaats waar ze die bellen. Want dan hebben ze wel erg kans dat ze vrij hoor komt. Ja, dan moest ze netwerken inderdaad, een beetje ermee. Ja.
En wat betekent dat? Cadeautjes geven, zoals met de politiek ook, al flyer en weet ik veel allemaal? Of? Nee, maar het is wel veel dun dan flyer inderdaad. Ja. Voor gaan superrondes in zelf, die bezig gaan overbrengen wat het flyers in Valkenbergen, Schennepgeul, Bochum, nummer op. Er zijn er bij die voor hun wel een buurt hoeven van buiten van die kijken en die stemmen. En dan hebben ze tegenwoordig ook dat WhatsApp, daar kunnen ze ook heel veel mee bereiken. En dan natuurlijk Facebook en Instagram. Allemaal dat social eigenlijk moest je netwerk. een marketeer hebben die goed in de sociale media is, die kan een verschil maken. Ja, dat klopt. Dat vind ik zo zelf van. Ja, kijk, als ze wil doorkomen, want we hebben eigenlijk, ons doel is voor willen gewoon in die finale staan. Want dat is zo'n groot feest als ze daar mogen staan. En ja, we zijn een keer voorlaatste en een keer laatste geweest. En we hebben een geweldig feest gehad. Zelf wie voorlaatste worden. Dan wouden we eigenlijk nog meer feest. Meer wil ik niet zeggen, maar evenveel feest als degene wat gewoon Ik wil zeggen, het verlezen loont zich. Dan, als in die finale mogen staan wel, ja. Want iedere finalist is winnaar. Ja. Roy, als ze nu gaat gewoon veranderen aan zichzelf, wat zou ze gaan veranderen? Als ik aan mezelf zou moeten veranderen. Morgen veranderen. Of morgen. Ik denk dat ik, misschien gaat, het kunt misschien iets over, maar ik ben vrij verlegen, maar dat ik gaat meer voor mezelf kunnen opkomen met dingen. Ja. Verlegen, hoe uitzicht dat in, hè? Ja, dus, iedereen denkt van, dat is tijd op de bühne, dat kan het wel, nu ook. Maar als ik in een ganse groep ben, dan ben ik niet en wat op de voorgrond wil rijden. Dan vind ik het ook wel dat is dan ook wel fijn als op de achtergrond kan rijden. Maar soms zou het wel fijn zijn als ik het heller voor mezelf kon zijn. Van, alleen om stammen ze een keer aan de veur of zo. Roy, want ik heb gewoon op de bühne zijn entertainen en zo, dan komt daar als pad de energie ervan af. Dan heb je niet die versteden. Nee, precies. Maar ja, dat is niet dat ik dan anders doe of zo, maar dan voel ik me gewoon zo lekker, dan ben ik vrij. Dan voel ik me ook echt vrij. Maar als ik dan in een groep moet vertellen of ik moet mijn mening geven, dan ben ik altijd bang dat ik anderen doe kwetsen. En als ze op de bühne staat, dan kan ze ook geen kwetsen. Ja. Terwijl het soms moet ze wel een zin zeggen van ja, sorry, dat vind ik niet leuk van dich. Dat is geen valse bescheidenheid. Ja, weet ik niet. Misschien, vals is het niet. Nee. Als ik op de bühne denk van nee, daar staat nog een acteur. Dan zou ze wel kunnen in een musical met gaan doen. Dat zou ik wel leuk vinden. Ja. Waarom begint deze niet? Ja, dan moest ze ook tijd voor hebben en ook tijd voor te leren, voor de stukken te leren. En ik vind toch wel dat ze dan het hogere niveau mocht hebben als hetgeen wat we nu hebben. Als ik gewoon kijken naar de musicalsterren allemaal. Want die zijn eigenlijk dag en nacht bezig met hun stem. En dat is toch werk en dan ga je dat alweer niet door natuurlijk. Je bent aan die hobby. Sjoerd dat wel eens? In het begin wel natuurlijk, die gingen nog ganz klein worden, maar nu niet. Want ja, Fenna dat is 17 en Kaide wordt 15. Dus die gaan zelfs wel een paar keer met. Dus. Ik heb een regisseur geleerd dat ik nog 80 seconden heb. Oh. Die dochter heeft ook talent. Heeft die meer talent dan Stig? Misschien wel, ja, ik denk het wel. Waarom? Waar is die beter in dan Stig? Die is veel vrijer en veel directer als dat ik ben, waardoor dat ze ook sneller op de voorgrond kan komen. Die stuurt via de volgende keer naar The Voice, goed? Dat is niet meer. Is die niet meer? Nee, die is niet meer. Dames en heren, fijn dat je gekeken hebt. Ik zou zeggen, dat jij het goed en tot de volgende keer. Dag.